En wie is er besmet? Ik. En hoe lang weet je dat al? Vandaag vorige week. Goeie vraag. Vorige donderdag, dinsdag. En had je klachten? Ja. En nacht. Daarom kan ze niet binnenkomen. Nou, ja, je kijkt een beetje waterige uisjes, maar wat zien de klachten? Over alles. Katse wasdienst heb ik gehad. En op dit moment begeleid ik maar een lamzak tussen bed en bank wisselt. Was je anders dan? Wou gevaccineerd? Ja. En je woont hier met twee? Ja. Zei je net, hè? En Ja. dat is De vrouw. En die had die ook klachten? Nee. Maar leef je dan nog een beetje gescheiden van elkaar nou? Ja. Een beetje wel, maar ook die is gevaccineerd. Dus quarantaine hoeft niet echt. Nee, Nee. maar wel kloeten. Ja, klote ja. Dat kan ze best wel zeggen, ja. Maar de kent ze het ook van de positieve kant bekeken. Hè? Voor hetzelfde geld loog je nou aan de slangen en aan de apparatuur ergens. Zo is het. Heb je enig idee wat je het hebt opgelopen? Ik verwacht in een trein. Ik kreeg een berichtje van de coronamelder dat ik bij hem in de buurt was geweest. Oh, dus dan kreeg je dus een berichtje op de telefoon van de bus. In de buurt van hem is geweest, ja, in een trein. Of tenminste op de dag en toen zat ik in een trein. En waarom zoet je in de trein? Nou, hoesten gewoon. Maar was het een pleziertripje of? Nee. Ik was voor werk in Berlijn. Wat doet je voor werk? Ik ben projectleider. Maar nou even niet. Kunt je van toe zo iets doen? Ja, maar ik heb er de fut niet voor. Gewoon Ja, wat je zei, lamlendig. Lamlendig, geen energie, futloos. Ja, dat is het verhaal. En wat duist ze dan de ganse dag? Op bed liggen, op de bank liggen. Dat is het, meer niet. Heb je wel eetlust? Nee. Nee, ik eet nog af en toe een boterham, maar eten bloeit niet. En hoe is het met de smaak en de reuk? De smaak is angers, maar niet weg. En de reuk? Er is niks mis mee. In de scheet laat ruiken me steeds. Geveel voor humor zit je in ieder geval niet kwijt. Oh, dankjewel. Ja. Nou ja, voor hetzelfde geld zit Zulemol en Zagenaas en duidt niks tegen iets meer. Maar in ieder geval geveel voor humor heb je nog. Nou, fijn toch. Beetje televisie kijken. Beetje televisie, beetje niks. Ja. Misschien een te persoonlijke vraag, maar daar hoef je geen antwoord op te geven als je dat niet wilt. Sloop je nou nog in één bed samen? Ja, we draaien ons met de voet tegen een aan. Wat bleef? We draaien ons met de voet tegen een aan. Ja, dat is wat. Ja, zoals ze zeggen, je bent ingeënt is overleden in quarantaine. En dus mevrouw overleden in quarantaine. Hey, Ik hoop dat ze gespaard blijft. ja. Ja. Nou ja, ik kan me ook voorstellen dat ze ergens boven zou zitten en geen je onder. Ja, dat zou kennen, ja. Maar ze is gewoon werken. Duidt ze dan iedere dag een test of zo? Nee. Want voor hetzelfde geld neemt ze het van, hey, hoe het mij nog? Ze werkt bij ingeënte mensen, ze is zelf ingeënt, ze markeert helemaal niks. En dan zegt men, dan hoeft ze dus niet in quarantaine. En dat zal ook wel kloppen. De meeste mensen die ingeënt zijn, raken niet besmet. Heb je ook er van tevoren zorg over gemaakt? Zo van, ik ben ingeënt, maar ik kan het misschien wel krijgen. Nee, daar ben ik redelijk nonchalant in geweest. Maar toch heb je van tevoren gezegd van, ik loop me geen enten. Jazeker.
Ja, ik heb niet het postuur en de leeftijd om het ziekenhuis ligt vol met 60-plussers met overgewicht. Daar huur ik bij. Dus dat was voor ook eigenlijk helemaal geen issue van ik loop me wel of niet vaccineren. Nee, daar heb ik geen seconde over getwijfeld. En mensen die zich niet laten vaccineren, is dat slim of is dat niet slim? Het ligt aan uw argumenten of dat slim is of niet. Er zullen er zien die slechte argumenten hebben en er zullen er zien die goede argumenten hebben. Wat zijn een baas ervan? Ik ben eigen baas. Eigen baas, maar wel Ja, projectleider. en ik zei ervan, dit is klote jongen. Ik moest aan het werk. Maar wat ziet je dan, ZZP'er? Ja, Oh, dat is dan ook lastig als ze krank bent, hè? ja, absoluut. Wat voor projecten doet je? Ik heb door een project voor een nieuwe organisatie af te beelden op een IT-systeem. Dat moet je me nog één keer zeggen. Een bedrijf is gereorganiseerd. Die nieuwe organisatiestructuur die moet in de IT-systemen afgebeeld worden. En dat project leid ik. Dus je ziet eigenlijk ook IT'er. Nou, Of ziet je meer herstructureerder? Nee, ik ben meer degene die de dingetjes bij elkaar brengt en zorgt dat het gebeurt. Troubleshooter. Nou, zo zoek ik niet wel een nummer. Nee, gewoon zorgen dat het gebeurt. Dat bedrag komt wat er allemaal moet gebeuren en dat het dan ook gebeurt. Leuk werk. Ik vind het wel. Bedrijven doorlichten. Nou ja. Ja, zoiets zo. Wie rolt ze doorin? Doordat ze na jaren van de vaste baas gewerkt hebben, door een keer overbest en dan moest ze geen angst verzinnen. En dan verzint ze dit. Maar dat gaat dan tot in Berlijn. Ja, Wie komen ze in Berlijn aan oog? Oetmaasbree. ja. is ooit iemand tegengekomen die ook daar zit en die zegt van, die kan ons wel helpen. En die heeft mij gebeld en zei van, nou, kunt ze ons helpen? En toen heb ik ja gezegd. Wat vinden ze? Heb je er iets van? Wie lang zit je in Berlijn geweest trouwens? Een paar dagen of zo? Ik was vanaf eerste helft van oktober ben ik in Berlijn geweest. Maar dan zit je toch niet van oktober tot nou door geweest of al? Aan één stuk? Nee, niet een eindstuk. Ik ben een paar weken in de toes geweest ook. Oké. Daarom zat ik ook in een trein naar huis wie... En iedereen had je mondkapjes op? Door op het werk. In de trein? In de trein, ja. Ja, alleen onder de eten niet. Dus je hoeft ook zelf niks kwalijk te nemen? Ik heb niet de indruk dat ik mezelf kwalijk moet nemen. Nee, de trein zijn gewoon de regeltjes gevolgd. Op het werk zijn de regeltjes gevolgd. That's it. Heb je het gevoel gekregen dat Duitsers anders tegen corona aankijken als wij? In Berlijn is in ieder geval de regels die ik door bureaus waren een stuk strenger als wij die ze al losgelaten hebben. Dus jij is nog lang zoiets niet losgelaten. En ja, inmiddels zien wij weer terug. Ben je af? Ja, wat zo wel eens. Kijken Duitsers ook anders tegen Nederlanders aan als het om corona gaat? Vinden ze ons te onvoorzichtig? Nee, dat heb ik niet gemerkt. Nee. Nee. De indruk heb ik niet. ZZP'er hè? Ja. Ja, dit kost ook heel veel geld. Ja. ZZP'er zien is lastig hè, op dit moment. Pensioen, zorg. Ja, moest wet. Dat loopt allemaal door.
En je kunt geen geld verdienen op dit moment. Oh ja, dit duurt geen maanden. Dit duurt een paar dagen hoop ik. Dan ben ik gewoon weer aan de gang. Want hoe lang, vanaf dinsdag woest je, dus dat is al bijna een week. Ja. Ten corona. En toen heb ik nog van toen zo een beetje de zaken afgerond. En toen zakte de fudden heen. En ik hoop hopelijk over een paar dagen dan pakken we er weer op. Boosterprik, wel of niet? Maar ja, als en geprikt is en corona gehad is, dan ben je voor winkel dubbel beschermd.